Architect Rein Hofstra van Grauw die had een duidelijke mening over het Frieske landschap zodat het erheen loopt. Dat zo beter kennen, maar zo beter matten. Op dit tijd richt hij een tentoonstelling in van maquettes die hij terug de jaren heen maken heeft. En ik kan die prachtig over vertellen. Douwe Talma die gier nog hem daar, maar woer vooral ik meer weten van zijn ideeën over dat Frieske landschap. Het is de Nije Kromme, zei je een beetje naar aanleiding van dat bregje wat hier neer zit, wat in de veert zit. En wat Kromme Ziel heet. Dit is de eerste die in het kader van de slachtenmarathon mak is. Sinds 2000. Toen ben de eerste 10.000, 12.000 mensen hier doorheen gegaan. Hier is proberen om het zo open mogelijk, zo rank mogelijk te houden, zodat het een hele fragiele toevoeging krijgt die het heel goed past in het landschap. En die tegelijkertijd iets van het landschap inframed als het ware. Iedere keer in mijn eigen hoe de schaal van het bestaande en de maat van het bestaande de maatstaf wezen moet. Dat wil net zeggen dat het daar toch helemaal niks verhoren kan. Maar wel dat het, als het bestaande wat eerst, dat de schaal en de maat daarvan maatgevend is. Rein Hofstra, verneemt in Friesland als architect van de Slachtenbergen en de Lange Fietsbergen in Drachten. Maar ook bekend om zijn principiële karakter en rechtlijnige visie hoe het Frieske landschap. Die werkwijze van maquettes, maatje, hoe gaat dat kret? In het algemeen, om het heel simpel te zeggen, een groenplaat van een soort foamplaat. Waaroverheen is de met grien en met metallic papier een soort basis maken van wetter en greengebieden. En waar dan dingen opsnijst in een goede schaal die de rompelijkheid verbeeldt. Ik heb een doos vol nieuwe dingen om mij hier. Jen, aluminiumkleurige trieën, spelden, een nul vooral, gebruik ik een heleboel. Skuursponsjes, hoe zei het niet Fries? Skiersponsjes. Voor litere schaalmodellen, voor BM-partijen, maar speltjes eronder. Het binnen al gewone dingen die wanneer ze op een vervreemdende manier broekst, in andere context, dat is mooi het, heel wat opleveren kunnen. Het is een ambacht en een heleboel architecten hebben van Horsjoet zo langzamerhand. Een heleboel het nooit dient. En maquettes worden vooral gebruikt als zeg maar, achteraf een soort showmodel van wat het worden is. En mijn maquettes zijn altijd werkmaquettes geweest. Ik heb ze altijd gebruikt als verbeelding van mijn eigen ideeën. Of om de oerdracht naar de opdrachtjouwer te begeleiden. Eigenlijk vind ik dat architecten dat warm blijven moeten. Want de makkest met in handen was het verbeeld in hollen. En het lijkt mij ook dat dit wel rustjouwend is om je man te doen. Ah, het is geen therapie, hè? Maar het is wel zo. Het is, maquettes bouwen is, nou, als ik zeg, het is mijn lust en mijn leven. Maar het is leuk. Ik heb thuis een werkhoeken in mijn kantoor, waar ik soms toch. En als ik de geest heb, dan ging ik tot 3, 4, 5 terug 's nachts. De tijd verdwijnt. De tijd verdwijnt, inderdaad. Thuis de huis is er jaren een vreun van Hofstra. Prachtig mooi. Hij helpt hem nou bij het inrichten van deze expositie en kent de architect goed. Rein is in zijn principes wel gelijk bleun, maar in het presenteren van die principes is er wat diplomatieker worden. Van de meeste mensen moet zijn dat ze naarmate ze ouder worden, dan ze, wat zei men alweer, milder. Nou, dat zou mij wel komen wezen van een deal, maar van oordeel denk ik, nou ja, een principe is een principe. En daar, dus daar hou je wel. Eigenzinnig. En ik
Heel principieel in dingen. En dat komt zijn vak alleen nog maar te goede. Want in deze maatschappij wist nog wel eens een keer geconfronteerd met orenbelangen, financiële belangen. Nou, en daar waardeer ik Rijn altijd erg in. Hij kent zich daar heel goed afstand van houden. Het een groot hart voor de architectuur. Ik hiet die skettel even zo. Het Frieske landschap. Rijn Hofstra had een duidelijke visie over de inrichting daarvan. Absoluut. Ik vind dat we daar waakzaam in wezen moeten. Omdat er grote bedreigingen binnen. En de allergrootste daarvan bij Wiemoen. Wat we nu hebben is nog redelijk beskieden. Maar er komen straks van 200 meter hichten. En hoe staan in Friesland straks deze dingen. En nergens meer een vrij landschap is. En het is ook correct dat het landschap wat ons voordeel moet doen. En het levert vervolgens zo goed als niet op. En dan is voor mij de grote vraag, moest het dan werkelijk waar, moest het dan een waagje? Het is al een waagje, de mensen uit als ik. Het Rijk heeft dit al bepaald, dus wij moeten wel. Nou, dat lijkt me sterk. Dat is geen Fries eigen. Als ze in Noord-Holland manhaftig binnen, dat ze zeggen, ho, maar die Wiemoen, we doen het gewoon niet meer. Als provincie, dan kan Friesland dat op zijn minst zeggen. Zullen ik tegelijk moest je hoe het zo'n lietsmoltje daar, nog een klassieke poldermolen. Maar zijn hichten en zijn gedekte kleur amper opvalt niet, of het als wel in de schaal van het landschap loopt. En dat die molens die je veel erop, daarna windturbines, die je bij de boerderijen staan, hoe was het dan het eerst grut binnen? Direct al in hichten en in kleur, volle meer accent, volle meer vreugde dan zo'n lietse molen. Dus stel je voor dat zo'n moltje zat nog bij de boerderij staat nog eens een keer 6 zonkjes heeft het, als hij nou is. En maar een mest die zo lijvig wordt als er een wenhuis er gewoon in school is. Dan wist dat er iets enorms in het landschap staat. Wat van tientallen kilometers afstand mooi bepaalt. Uw energieverbruik versoberen en consumeren is nevens Hofstra één van de oplossingen om uw landschap te behouden. Dus als het nou echt door dwarsem is, dan lijkt het mij een goed idee dat ik over die vraag kan nadenken. Moet dat allemaal? Zonder enige vorm van discussie. Als het mij die hele landschap opoffert. Dak om vrijdagmiddag opent Geert Mak de expositie van Rijn Hofstra in het Sierspakhuis in Wommels. Jo kennen de maquettes van de architect dan nog rond de mei 27 juli bezien.